Vandaag wordt wereldwijd de Dag van de Leraar gevierd. Een gelegenheid om stil te staan bij het cruciale belang van onderwijs en de rol die leraren hierin spelen. Onderwijs vormt de basis van elke samenleving en is het belangrijkste middel voor zowel jongeren als volwassenen om zich uit de armoede te werken. In een boodschap op zijn Facebookpagina benadrukte president Chandrika Prasad Santokhi het belang van leraren. Onderwijs zou geen effect hebben als er niemand was die deze kennis dus over te dragen. Leraren geven jaren van hun leven om jong en oud te onderwijzen. In de wereld van vandaag zou geen enkel persoon een functie bekleden zonder de hulp van een leraar. De president uitte zijn dankbaarheid aan alle leraren in Suriname. Hij zegt zich bewust te zijn van de uitdagingen waarmee leraren dagelijks te maken hebben. Sommige van jullie werken in afgelegen gebieden, weg van familie en vrienden en soms onder moeilijke omstandigheden. Maar toch blijven jullie volharden in jullie missie. De president benadrukt dat zijn regering de inzet en bijdrage van alle leraren waardeert. Op deze belangrijke dag worden niet alleen de leraren geëerd, maar ook de inspanningen die ze leveren om de toekomst van de samenleving vorm te geven.